is allemaal dus, Hou je zo'n leven? dat ding is wel gepaald. Oh, Nou, goeie. nou dag, hallo. Wat ben je aan het doen? Ja, nu ben je wat aan het versoepen. Nou ja, wie maar piano uitzetten. Ik maar een beetje piano boren hier van een weekend. Mooi. Wat zie je gebeuren? Hier komen 3 wenningen in Wiens. Ga je dat vertrouwen niet? Ja, zeker, dat komt goed. Ja, wees. Ja. En hoe is de verdeling tussen je en dan altijd? Nou, die gaan we eigenlijk net, ja. Je moet je beide wat in die gaas ombakken. Dus ja. Met meer die piano uit en dan. Ja, dat zit ik. We moeten zien hoe we de groen komen. We hebben geen verdeling onder elkaar. We zijn gelijk wat dat er gaat. Ja. Zijn we maart? Ja? Ja. We werken al per maand, of jij hier al samen. Nou ja, waarschijnlijk putjes die. Nou, hier komen 2 wenningen, dus ja. We maken het van een afdeling tot een dak, dan maak je het kleerd. Dus, Kom je me wel eens even wat schattend zien? Nee, wie ben je niks in kan. Hier komt niks in. Maar dat mag ik net, want ik heb een shitter, hè. Dus dat mag ik niet zeggen als je in komt. Dus als er een mooie fibula leidt, dan stek je hem in de Ja, boes je en moet dan... in de boes en gauw voor. Maar voor het ophouden, dat begin je dan. Een echte Ja. historicus, zeg ik wel. Ja, zeker. Kijk me daar allemaal van vroeger. Maar kom je met alle dagen samen met de blubs en de drits thuis of... Maar dat ben je verleden week eigenlijk met begonnen. ja. Maar dat is eigenlijk de bedoeling dat we dat ik wat mee ophouden. Hè. Ja. Krijg je er commentaar van of net? Nee, valt mij. Ik ben alleen, dus dat valt mij. Nee, ja, die hebt er ook bij. Hè. Het is even een tijd om te beginnen. Ze zoeken al volle jaren, maar ja, dat is nog net zo. Dus ja, het hoort er ook bij. Het is zo. En waarom is zo'n creëze man alleenig? Ja, dat weet ik eigenlijk ook net, maar dat hou ik me mooi even zo. Ben je net aan het solliciteren? Ik vind het wel mooi zo. Weet je nou, zei je?